presi, come si da potri. Alla presi, come si da potri. Alla presi, ve me waka, come si da potri. Alla presi, come si da potri. Alla presi, come si da potri. Alla presi, ve me waka. Wat is er? Je fluit. Ja. En waarom mag ik niet fluiten? Ik weet het niet, maar mijn grootouders hebben me altijd geleerd dat je 's avonds niet moet fluiten. Dus doe het alsjeblieft niet. Oké, als ik wel fluit, wat kan dan gebeuren? Ik weet het niet, maar doe het niet. Yo, waarschuwt me even niet. 'S'avonds wanneer je fluiten sommige dingen terug. Dan mag je niet bij deze dingen. Luister, mijn neef heeft me laatste toren gegeven. Heeft het gehoord van zijn neef, zwagers, niffel. Het is al te ver voor mij, dat geloof ik het dan niet meer. Nou, serieus. Hij was ook bij zijn oma op bezoek. En zijn oma heeft hem gewaarschuwd om 's avonds niet te fluiten. You boy, minutei tak ina foi titineti. E kalyo ka ko nam tapu. Ja, oma. En tot de dag van vandaag weet niemand waar hij is. Hij is gewoon verdwenen dus. Dus ze kunnen hem niet vinden, nog Gone, went missing. Boy. Dat is echt creepy. Ze hebben alleen zijn fiets teruggevonden. Alleen zijn fiets? Ik krijg ook een boy. Echt, zo eng. Dat kan toch niet? Kan er niet gewoon poef weg zijn? Blijkbaar als je 's avonds fluiten wel. No, dat is echt creepy. Kim, je vertelde me een keer ook zo'n eng verhaal, toch? Welke? Wat een verhaal, man. Vertel. Hé, wacht. Horen jullie dat? Ja. Amy, wat zeg? Ik zei jullie toch dat we niet over deze dingen zo laat 's avonds moeten praten? Geen enkel. Geen Ivo, toch? Hé, Ripple staat hier bekend om, hè? Ik ben niet met deze dingen. Ik hoor het dan. Goedenavond iedereen. Goedenavond. Goedenavond. Best Mara. Waar kom je? Zo, maar echt, van welk gedeelte van het bos ben je gekomen? Ik logeer hiernaast en ik hoorde jullie. En het klinkt best gezellig hier. Mag ik jullie joinen? Oké, sure. Oké. Je moet er Ja, sure. Ja. Kom maar. Hi. Vertel je verhaal, Jill. Nee, dus was hij bezig spooktories te Je vertellen. kan Ik echt vind het tegen, niet toch? eng toch of zo? Al te eng, maar. Nee, oké, dus. Een tijdje geleden ben ik uit geweest met vrienden. Ze hebben me komen halen. We zijn toen naar het vat geweest. En daarna naar een andere plek. En rond 3 uur, rond 3 uur zetten ze me thuis af.
Kimberly, Ja, oma. ik kan er alweer je met die moet pego bakadje. Ik ga een beetje die andere komen maar zo meteen Ja, halen. maar Sanfidi is gewoon weer de jaren. Look at her presle dan stok, maar look ja. Wat heb je prima also? Morgenochtend, oma, morgenochtend. Wel is goed, morgenochtend zeker hoor. Ja, oma. Of laat je draai bakken. Weten we nog niet, maar je kunt gaan slapen, hoef je niet op me te wachten. Meisje is van mij waarschuwen dat je moet je wakker laten. Wat aan mij want tegen? Dat je komt bakken, draai bakken, dan kom je naar also. Maar waarom, oma? Je acties aan Tomsi. Mi tegen wat lees ik ba. Inom draai bakken, dan wakker kom in zie. Omdat je takusani kan dan straat, dat natuurlijk. Is goed, oma. Abo, jere sam tegen jere. Jere no? Ja, oma. In heb je. Mek we bakken. Tem kom ik aan her also kring. Hi. Ik leen je spiegel even hoor. Je doet maar, zolang je het maar terugzet. Altijd boy. Zal wel. Hé, beter is Kim al klaar hoor, want ze laat ons altijd zo lang wachten. Het is Sjaak dat bussen naar daar. Ik app er even. Hé, ze komt nog niet no? Ik bal echt hoor. Dus dat is Sjaak. En dan gaat ze gewoon bussen. Ik geef er nog 5 minuten. Ja. Kero, met wie zo bezig te appen? Oh my god. Dat is niet grappig hè? Serieus? Dit is echt niet zo hard, hoor. Hey. Goed, met jou? Waar gaan we? Jullie halen me uit mijn huis. Waar gaan we? Oké, rij. Doe nog. Ik kreeg gewoon kippenvel. Echt, dat was even eng. Was weg, hè? Dat je nog bij gaat kijken. Nee, echt, dat was echt even eng. Je hebt niks gezien of Nee, zo? ik heb niets gezien. Ik wil ook echt niks zien. Maar hij komt ook niet uit, ik kon het niet zien. Boy, wel over zien gesproken. Ik moet jullie wat vertellen. Ik heb je wel ooit iets echt... gezien? Ja boy, ik heb wel ooit iets engs gezien. Eens vertel. Wel, voordat ik in het huis woonde waar ik nu woon, woonde ik met mijn moeder en mijn opa in een huurhuis. En ik hield verschrikkelijk veel van dat huis.
Nee, pa, hoeft niet. Laat het maar. Je kan alvast gaan zitten, want je forceert je rug zomaar. Ik doe het zo meteen. Sis, kom je? Ja, maar ik kom. Stacey, we moeten nu echt gaan hoor. Lorraine, dat van de EBS, wanneer maak je dat in orde? Ik heb ze gisteren gebeld, pa. Eigenlijk zou het al lang in orde moeten zijn hoor, maar... Ze zijn er nog steeds niet? Je weet hoe die dingen gaan. Doe je best om ze morgen weer even te bellen hoor. Ik ga ze sowieso contacten morgen. Wat eten we vandaag? Ik heb je favoriet gekocht. Chow mein. Oh jee, alweer chow mein. Pa, Ik hou op, word pa. er gek van die chow mein. Sinds wanneer hou je niet van chow mein? Ja, bijna altijd chow mein. Ja, maar dit is een andere. Op de hoek bij Tante Ursje heb ik het gekocht. Oh, ik weet wat je bedoelt. Ja, daarom doe ik het, hè. Steeds kan je dit aan opa geven? Dankjewel. Je had best wel een lekkere chop soy of zoetzuurvis kunnen kopen hoor, Lorraine. Pa, je doet zomaar vervelend. Ik ben zo moe. Jij bent eeuwig moe. Laten we maar proosten op ons nieuw huis hoor. Proost. Proost. Ik hoop dat we heel gelukkig mogen zijn in de toekomst. In ons nieuw huis. Ik hoop het ook. Vergeet je dat huis te laten zegenen. Je weet maar nooit wat de vorige bewoners voor je hebben achtergelaten. Ja, ik zal het laten zegenen. Hoe laat moet ik je brengen naar ontbijt? Zal een taxi pakken? Nee, maar dat hoeft niet, want ik heb gewoon verlof morgen. Kan je gewoon brengen. Hoe laat zal ik je brengen? Je kan me toch brengen tegen 10 uur. Die bami is nog wel heerlijk hoor. Ik heb je gezegd toch? Wat is er met Stacey? Stacey, je eet niet. Stees? Gaat het? Je hebt je eten nog helemaal niet aangeraakt. Je voelt je niet goed, ne? Stees? Mono Arkimino, take mo tong pressie. In karis refi. De biggest maf me altijd de leer me. Tak teo fruis ik mo tong pressie. In kari ye. De Hindustani botaki, ik voet nachal. Dat want tak aita let drape. Pa, ik ben niet met dit soort bijgeloofdingen. Het is gewoon een griepje. En Stees, breng hem morgen even naar de dokter. Griep, o die soort po griep. Adadara no dagron tapete sakapura sikidisi. Amoro betre mars charap chingona oso. Je zegt nog, is doite. Zij kan doen na tekipchi fin so tu nang walemchi. Dai troan ko tapajari. Nog even, we zijn er zo, ja? Steeds gaat het? We zijn er bijna, schatje. Hoe voel je je nu? Je ziet er echt slecht uit. Voel je een beetje beter? Steeds? Stacey praat met me nog, wat is er?
Ja, dus ik zag echt gewoon mezelf daar staan, hè. Gewoon jezelf. Ja, het was freaking eng. Ik zou niet Gewoon- kunnen. Maar wat was je reactie? Wat deed je toen je jezelf gewoon daar zag? Ik weet niet eens meer. Ik was gewoon frozen. Waarmee zijn jullie bezig, man? Hey, Umrek Doro. Hey, mokos dom chisere. Ito, pafu des pukutori Doro. Os pukutoris praten jullie. Ja. Wayeres pukutori. Maar guys, ik ga even plassen. Ja, je gaat plassen. Hey, luister nou. Wanneer je gaat plassen, zorg ervoor dat je actiëren. Dat je vraagt waar je gaat. Want je kan niet overal gaan plassen zomaar. Uno sabi no? Nee hoor, ik. Hey, Umrek. Vertel een van die pukutoris van je die je zelf hebt meegemaakt. Wat ik zelf heb meegemaakt. Je pot miwa sanja. Wacht die. Ik heb één voor jullie. Spukutor Wayerito. Ongeveer 20 jaar terug. Daar, een vrouw van mij, Patricia. Die kennen haar toch? Ja, Tante Patty. Tante Patty. Dat ding is niet zo mooi zomaar. Dat ding is mooi, kijk zelf. Ja, Dat is mijn mooi, kleur boy. toch? Ja, maar broer, dat is mooi, Ja, boy. broer, de fiets is lelijk. Ah, en het is ook niet van je broer. Toch? Ja, je gaat het zelf zien. Kijk hoe mooi het is. I see you. Het is mooi, boy. Zie je. Mooi. Moet je nu gaan? Ja? Het is donker. Mama, Het moeder is is streng toch? donker. Is ze zo streng? Wat doet ze? Ik heb er niet van. Kijk hoeveel jongens hier zijn. Hoeveel meisjes zie je hier? spelen. Ja, Dat die is alleen voor meisjes. jongens. En dat is alleen voor je meisjes. Mag je boos worden? Ik heb een nieuwe game. Heb je van jou wat een ruilen game? Hier. Wat een ruilen. Ik heb een leuke game, hè. Wat doen jullie? We zijn bezig met die fix, boy. Wil je fietsen? Ik wil zien. Ga naar binnen voordat je Hé, gaat nu gaan. moet ik echt naar binnen. Mijn moeder gaat me slaan. Oh, je moeder is streng hoor. Ze is streng. Hey, mag je bij mij komen game spelen? Ja. Wat? Later. Later. Ik ga ook naar huis. Later. Oh. Ricky! Ja, ma? Breng je vuile kleren naar beneden. Is goed. Dat is één wat we ook moeten vasthouden. 2, als we gezegd hebben, we willen alle argumenten meenemen. Ricky! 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 Ja, ma, ik kom. Ricky! Schat, kom me helpen. Kom me helpen met die kleren. Bubusan.
Patricia. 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 Maar wat zie je dat? Hoi man. Maar je hebt nog niet al die kleren gehangen. Laat ik door dit. Boy, waarom doe je zo raar? Ik ga geen spelen hoor. Kamer. Waarom niet? Kijk, de game staat nog aan. Nee, jongen. Slapen. Nu. Waarom moet ik zo vroeg slapen? Ricky, je moet gaan slapen. Waarom mag ik niet door Ik maak game, geen hoor? grap met je. Moet ik zo vroeg slapen? Ja, ik kom. Patricia, waarom is die deur vergrendeld? Wat is er met je? Niets, kom snel naar binnen. Hoe bedoel je er is niets? Ik wil nu niet erover praten. Je wil niet praten, dan wanneer wel? Er is gewoon iets vreemds gebeurd. Maar wat is gebeurd? Laten we het in de kamer bespreken. Ga je me wel vertellen wat er aan de hand is? Ik heb daarnet iets vreemds gehoord. En ik denk dat Ricky het ook heeft gehoord. Wat hebben jullie gehoord? Haar stem weer. Wanneer is dat gebeurd? 10 minuten geleden, we waren buiten bezig. Dit is zo laat buiten. Met Ricky. We waren kleren aan het hangen. Ricky, hielp me. Hey, wie dat je zo laat geen kleren kan hangen buiten toch? Je karta cruza niet kom. Ik vind het gewoon prettig om mijn werk 's avonds te doen. De dingen moeten gedaan worden. Je doet het niet. Het zit niet zo bij ons. Je weet hoe het zit. Je moeder is er niet meer, hè? Dus wanneer ze 's avonds komt, tegen en ze komen met een waarschuwen. Wanneer je wanda dorosi, dan kruis aan Lucky toe. Dus als je er 's avonds hoort, dan komt tegen je aan.
s'avonds geen kleren ophangen. Weet je hoe vaak ik dat wel doe? Maar ik zou het net zeggen, weet je, ik doe het ook behoorlijk vaak. Maar je moet het niet doen. Het is gevaarlijk. S'avonds ben je niet alleen. Er zijn ook lastige dingen. Maar ja, ruim jullie op straks. Ga weg. Het is goed om rijden. Maar even toch? Waar is Stacy? Stacy? Je bedoelt waar is Mitch? Sinds gisteren naar Afissa. Amanodoro. Werkelijk. Maar dat was er. Danny en Pama. Maar nooit meer aan maar reageren. Serieus. Guys, sorry hoor, maar jullie spraken daar net over spookstories, hè? Weet je wie de beste spookstories vertelt? Mijn oma. En ze is ook hier wachten. Oma! Oma! Ik heb nog één. Die kletst op haar telefoon. Meisje, heb je niets anders te doen? Ik ben even bezig, oma. Oh, oma, ik krijg straks bezoeker. Toch vind je dat ik de hele dag niets doe? Van wie? Van een heer. Ik heb hem gevonden op Vinder. Vlinder? Zo dat hij. Vinder. Het is een soort telefoonding waarmee je mensen kan ontmoeten via internet. Meneer begreep dit aan niet nooier. Heb je hem al ontmoet? Persoonlijk nog niet hoor, maar hij ziet er goed uit op de foto. Dan wat? Mino loopt dit aan die sjerre. Je hebt hem nog niet ontmoet, dan breng je hem hier voor de eerste ontmoeting. Oma, Abusani. Wanneer komt hij? Want dan ben ik weer jaren. Hij zegt hij komt direct. Hij is toevallig in de buurt. Yere no. Ano, alam meti na boom meti yere. A jakasa. Wat hebben jullie gehoord? Hey, je bent snel. Kom maar binnen. Neem plaats hoor. Moet je wat om te drinken? Water is goed. Is er wat?
Ik wil echt gewoon zeggen dat je gelijk hebt. Waarover? Dat ik je moest komen zien. Oké, en daarom keek je zo vreemd naar me? Ik moest even bewonderen toch. Vind je wel echt mooi. Dank je. Maar ik wil wel een beetje laten schrikken. Hoezo? Nou, ik lijkt een beetje ouder dan op die foto die ik van je zag. Ouder? Ja. Oké, nee, het is wel een oude foto, dus daarom kan het liggen. Oké, op die manier. Maar waarom zet je geen nieuwe dan? Ik vind het niet echt nodig dat men te veel van me ziet. Vooral met die rare figuren, weirdo's, stalkers en zo. Ja, oké. Ja, op die manier snap ik wel wat je bedoelt. Je hebt echt van die vreemde gasten. Gesproken over vreemde mensen. Ga je vaak naar dames in huis? Boy. Ik heb het wel een paar keer geprobeerd, I guess, maar het is niet echt helemaal gelukt. Niet echt the right fit. Oké. En jij dan? Nee, ik ben een beetje awkward wat deze dingen betreft. Ik dacht van mezelf, je lijkt wel cool. En ja, ik wil je leren kennen. Dus ik dacht van waarom niet? Ga ik het proberen. Ja, proberen is altijd goed. Trouwens, onderweg neer heb ik wel gemerkt dat het echt een chille buurt is. Dat ik geen buurt heb. Oké. Dus het wordt niet chiller dan dit. En ik kan feestjes hebben, heel veel lawaai maken. No one will call the cops. So, ik ga het maar eens doen. Lawaai, ne? Goed om te weten, lawaai. Even hoor. En? Hoe was het? Ik ben weer toch. Kan nog alle met die naar boom met die. Waardeloos.
Die de netina so boonsani. Smakelijk eten, oma.